Rijn van Berbespliethof. Rijn. Waait het? Valt er een drup Rijn? Dan moet ik mijn Rijnpak aan. Met me zeker van haar zaak. Zo'n pak is soms heel gewoon. Nee, mam, het is net nodig. Om zo'n buikje jou ik niet. Ben toch net van zoeker. Dat hebben we Jim mee om ons leerd. Och Ben, dan toch net zo nuver. Kom, als we zo wel terug weet. Als we nog verkouden. Hup, op een fiets. Het is altijd. Dan maakt de capuchon op. Loopt ze de touwtjes goed verloren? Sjaal er nog omheen. Je komt de verschrikkelijke sneeuwman aan. Bij u's? Om de hoeken? Je hebt meer Rijnpak dadelijk uit. Zag je en ik de dik net hoor? Ze leidt ze me al uit. Terwijl terug weet kom ik op squallen. Maar het hier op Huddewien. Wetter, drippunt van het ken. Stap ik stoere klasse in. Ach, zo'n buiken. Wat boeit dat? Rijnpak? Hoe spel je dat?